Hey, wij zijn Lisa en Armin. Wij zijn van Pelt. Wij varen de K2 500 meter in Tokio. En we gaan rond op 8 plaats. Ja, dat is echt wel het hoogtepunt van, van mijn carrière. Ik heb er ook heel hard naar uitgekeken, zeker als kajakster. Kajak is een heel kleine sport, dus om dan zo, ja, toch wel, Olympische Spelen is iets apart. Iedereen leeft daarmee mee. Heel België gaat dan opeens naar de kajak kijken. Hopen. Ik denk dat ik als klein meisje al heel snel die droom had. Ja, dat is nu wel heel ziek dat dan ook wel echt in vervulling gaat. Wat ook al bijna 20 jaar later is. dus ja, dat is wel echt zot, ja. Ja, we zitten natuurlijk heel veel in de kajak. Ons hoofddoel is natuurlijk de K2, dus de dubbel. Maar eigenlijk trainen we niet zo heel veel in die K2. We trainen eigenlijk maar... Ja, afhankelijk welke periode in het seizoen trainen we 1, 2 of 3 keer in de week in onze K2. En al de rest van de trainingen doen we eigenlijk in de K1, dus de enkel. En dat is gewoon omdat we weten uit ervaring ook dat hoe sneller en hoe beter we zijn in onze K1, hoe beter die K2 gaat. En dan hebben we gewoon die paar K2 trainingen nodig om op de timing te werken en te zien dat we elkaar goed aanvoelen en zo. En dan komt het wel goed. En de training op het water is dan tussen de 10 à 15 kilometer elke keer. In de winter kan dat iets meer zijn. Kan dat ook rond de 20, tegen de 20 kilometer aangaan. Maar dan in de zomer, wanneer we meer intensiteit trainen, dan is dat meestal op een rond de 10 kilometer. Of rond de 4 uur per dag. Trainen wij, dat is niet alleen op het water, hè, maar rond de 4 uur per dag, ja. Ja, 6 op 7. Soms 7 op 7, maar 6 op 7 zeker. Ja, het is eigenlijk een beetje vergelijkbaar met zwemmen of lopen. Ze zitten allemaal in banen, dus ja, gelijk in het zwembad liggen er de boeien. En iedereen moet in zijn baan liggen en we varen gewoon 500 meter zo snel mogelijk. Wij weten perfect wat er allemaal gaat gebeuren. Dat is allemaal op elkaar ingespeeld. Armin zit van voor, dus zij geeft wel de volledige wedstrijd het ritme aan, zal ik zeggen. Maar ik zit van achter, maar ik weet al wat dat ritme gaat zijn. Het is niet dat er ineens in de helft van de wedstrijd iets gebeurt wat ik niet verwacht. Of ja, dat is allemaal, dat moet allemaal smooth zijn. We hebben toch wel de ambitie om een finale te halen, maar dat gaat zeker geen makkelijke opdracht zijn. Nee. Op een WK en EK is het zo dat maar per land 1 boot mag starten. Maar nu op de Olympische Spelen, voor de eerste keer in de geschiedenis, gaan er per land 2 boten mogen starten. En er zijn wel enkele sterke landen die misschien wel 2 goede boten kunnen leggen in plaats van 1. Dus het gaat een heel zwaar een heel zwart veld zijn. Maar ja, ik heb er wel echt heel veel zin in. Ik denk wel dat dat echt ook heel veel prikkels gaat geven, want dat gaat iets ongezien zijn en ja, dat gaat echt wel tof zijn.